Nou, bom dia, goedemorgen iedereen, bom dia. Bonito dia domingo para turende, que tá seguindo nossa plataforma de entrevista com. Ainda nós temos a primeira edição do programa Bobos den Den Haag. De como Bobos den Den Haag, para sobrar, nós temos vários gêneros de Caribe holandês tá vivendo aqui na Holanda. E nós também que para nós bos ressonar, nós também que sacam nos interesse na bordo salvaguardar, defender, que nós por fazer, que nós por influenciar mais tanto de nenar, que nós por crescer nos influência. E nós promete invitado de uma série de programas aqui de Baiano direção para a eleição holandesa também, dia 17 de março, nós temos invitado Neven Ozotuk, eu espero que uma vez seu nome bom, e esta de partido GroenLinks. Pero mi também laga é mês introduzir zo mês na Bosnan e mi também me welkom, welkom Neven, een hele fijne goeiemorgen voor jou. Welkom bij ons vandaag als onze eerste gast in deze serie van programma's. Je stem in Den Haag vertaald, Bobos in Den Haag. Goedemorgen Cynthia, bon dia. Het is Dank vanuit je. het mistige Amsterdam op een zondag. Ontzettend fijn om hier te mogen zijn en met jou het gesprek aan te gaan. Ik kijk er naar uit. Ja, mooi. Ik ook. Dank je wel dat je onze uitnodiging hebt aanvaard. We zijn daarmee heel erg geëerd en ik kijk er ook uit. En bon dia, goedemorgen aan alle onze volgers die vandaag aanwezig zijn. Henry heeft me beloofd dat hij gisteren heeft hij me al beloofd dat hij vandaag zou kijken. Dus goedemorgen Henry, Dinora, Australia, Remo. Iedereen die kijkt, goedemorgen. Oké, laten we de tijd goed gebruiken. Neven, vertel ons een beetje over jezelf. Ik denk dat het een mooie gelegenheid is dat de mensen met Neven kennis kunnen maken. Ja, zal ik iets vertellen wat ik over dit onderwerp en iets over mijn achtergrond? Ja, graag. Ik ben Neven Öztok. Ik ben geboren in Adana, Turkije, zuiden van Adana. En voordat ik naar Nederland kwam, ik woonde eigenlijk in een wijk wat nieuw was en nog niet alle voorzieningen op gang waren. En toen was er één mevrouw die stap heeft ondernomen, die is met een actie begonnen richting de gemeente. En ik was 10 jaar, ik heb toen samen met haar handtekeningen opgehaald, allemaal bij in de wijk wonende moeders en vrouwen, want die hadden het meeste last van, dat het water niet uit de kraan kwam en dat de riolering open stond. En uiteindelijk door die petities is de gemeente echt letterlijk onze wijk binnengekomen. De boel werd hersteld. En toen eenmaal de lokale verkiezingen waren, toen is zij opgestaan. De vrouwen uit de wijk hebben haar gevraagd om hen te representeren in de gemeenteraad. En ik heb ook haar actie geholpen toen de tijd. Als 10 jaar handtekeningen opgehaald. Niet wetende waar ik mee bezig was eigenlijk als kind. Dat vond ik zo gaaf dat zij ervoor heeft gezorgd dat ons leven daar verbeterd werd. Ik dacht, dit wil ik doen. Niet wetende dat ik dat jaren later in Nederland echt vorm en inhoud kon geven. Dus dat is een beetje de achtergrond waarom ik in de politiek ben. En dat heb ik ook toen ik eenmaal als 12-jarige naar Nederland kwam. Ik heb alle manieren gezocht, momenten gezocht om actief te zijn in de politiek. Dat is mijn achtergrond. Mooi, leuk, heel goed. Dus je was al van jongs af iemand van acties, van doen, van poetsen en niet erom blijven draaien. Precies, en daar ben ik ook echt in de politiek daarvoor. Ik denk dat de plek, als je om je heen kijkt en je wil je leven verbeteren en die van anderen verbeteren, dan is de plek in de politiek. En je kunt echt dingen maken, samen door solidair te zijn, in actie te komen. Ik ben een beetje een activistische politica. Ja, dat heb ik zo een beetje inderdaad ook gehoord aan jouw verhaal waar je bent begonnen. Mijn eerste vraag aan jou, of mijn volgende vraag aan jou. Waarom GroenLinks? Waarom is je keuze gevallen op GroenLinks? GroenLinks, omdat ik heb verschillende partijen van dichtbij. Ik heb een tijdje bij de gemeente gewerkt. Ik was toen al geïnteresseerd in de politiek, want je maakt het van dichtbij mee. En qua stijl en doorzetting
Nou ja, hoe ze politiek bedreven. Dat kwam wel overeen met de stijl waarvan ik dacht van, ja, als je er ergens voor gaat, dan moet je niet te veel compromissen maar je moet wel duidelijk en helder zijn. Dus daarom heb ik me bij GroenLinks jaren later aangesloten. Oké. Nou, een andere algemene vraag voor onze kijkers en volgers. We horen heel veel over links, rechts, liberalen, et cetera. In dit geval zegt de naam van de politiek zelf de richting die het partij gaat, waarin het gaat. Dus kan je kort uitleggen links en waarom links voor jou? Waarom niet rechts? Waarom niet centrum? Het is voor mij heel erg vanzelfsprekend dat het links moet zijn. Als je al als jong al zo begint, uiteraard. Ja. Maar waar het mij om gaat is dat er een duidelijke linkse agenda als een sociale agenda is. Als dat er een agenda is naar gelijke kansen en gelijkwaardigheid en rechtvaardigheid. Dat die termen, die waarden in een partij of het een programma is, standpunten is, ook op alle geledingen verwoord is. En ook een politiek bedrijft met mensen, dicht bij mensen en niet over mensen. En dat heb ik binnen GroenLinks gevonden. Daarom vind ik het ook belangrijk om overal, helaas is het nu door corona zijn we allemaal beperkt. Ja. Dat we niet alleen in de chique zalen van Den Haag of van congreszalen met mensen praten, maar juist in de wijk mensen opzoeken. En onze standpunten vertellen. En wat voor programma we hebben om Nederland en het Koninkrijk beter te maken. Yes, mooi. Mijn volgende vraag is, ik heb begrepen natuurlijk waarvoor GroenLinks staat. Met de mensen en niet over de mensen. Dat iedereen gelijke kansen krijgt, et cetera. Nu is mijn vraag, hoe wil GroenLinks dit hard gaan maken in de komende regeringsperiode? Want we gaan nu een verkiezing tegemoet. En als het goed is, gaat dan de coalitie die dan gaat zitten, voor 4 jaar zitten. Hoe wil GroenLinks dit allemaal concreet? Nou ja, allemaal is heel breed, meen ik. Dus er is een hele partijprogramma en dat kan je natuurlijk ook allemaal een beetje zien op de website, voor een groot deel. Maar als je dat een beetje samengevat zou kunnen vertellen, hoe gaat GroenLinks de visie die je nu hebt uitgelegd, uitdragen en concreet maken in de komende 4 jaar? Als GroenLinks die mandaat krijgt? We hopen inderdaad het mandaat van de kiezer ervoor te hebben en aan de onderhandelingstafel over een regeringsdeelname te zitten. Want als je al 30 jaar partij bent, dan wil je ook eens een keertje die verantwoordelijkheid nemen. Want in veel steden nemen onze bestuurders van GroenLinks al de verantwoordelijkheid. En ze doen het hartstikke goed als het gaat om zeggenschap en als het gaat om sociaal beleid in hun gemeente. Voor mij is het heel erg belangrijk. Een van de speerpunten is, we moeten echt die CO2-uitstoot verminderen. Willen we echt naar onze toekomst een schone lucht en ook dat onze aarde en de klimaatverandering iets willen doen, dan is dat heel erg belangrijk. En andere punten zijn op het gebied van sociaal merken gratis kinderopvang, bijvoorbeeld. En sociaal minimum moet omhoog. Dus nu veel van een minimumloon kunnen mensen hun huur niet betalen. Ze kunnen er niet meer van rondkomen. Dus dat willen we veranderen. Deze 2 speerpunten zijn heel erg belangrijk in ons programma. En inderdaad, op het gebied van zorg, dat moet echt anders. En we moeten opnieuw onze zorgstelsel onder de loep nemen. En gelukkig zijn de meeste partijen ook daarover eens. Maar wat er ook nog is we moeten goed kijken naar, in de samenleving is er heel veel, merk ik in Nederland, racisme en discriminatie. We moeten echt pal en perk stellen aan die ontwikkeling. Dat mensen met een andere kleur, mensen met een andere geloof, antisemitisme in de maatschappij, dat moeten we echt gaan bestrijden. En ik heb gewerkt aan een grondwetswijziging, artikel 1, om ook in artikel 1 van onze grondwet ook handicap en seksuele gerichtheid in te krijgen. En ik hoop
de volgende keer, als ik dan weer Kamerlid ben, na de verkiezingen, dat werk ook af te kunnen ronden. Het zijn allemaal dingen die heel erg belangrijk zijn als het gaat om gelijke kansen en gelijkwaardigheid in onze samenleving. Mooi. Je hebt een aantal punten genoemd en ik hoop dat mensen dat ook een beetje goed vasthouden, dat ze dan weten waarvoor GroenLinks gaat in deze komende verkiezingen en regeringsperiode. Als je zegt bijvoorbeeld gratis kinderopvang, dan denk ik meteen ook dat er is ook een kostenplaatje die er tegenover ligt. Hoe denken jullie dan dat te kunnen gaan financieren, te gaan betalen? Nou ja, ons programma wordt doorberekend en maandag komt het uit. Net als de andere partijen. Wij denken dat het echt goed betaalbaar is. Want door al die toeslagen wat er nu is, een beetje van dit en een beetje van dat. Het is een wirwar van toeslagen. Als je dat allemaal bij elkaar legt, dan is dit een betaalbare voorziening. En ook een noodzakelijke voorziening. Je moet ervan uitgaan, willen we ook investeren in de toekomst? Als je wilt investeren in de toekomst, dat ook kinderen elkaar leren kennen. In plaats van allemaal apart naar voorzieningen te gaan. Want die zijn niet altijd voor alle ouders betaalbaar. Dus die kinderopvang is de plek waar kinderen ook elkaar ontmoeten. Van verschillende afkomst, van verschillende geledingen, van verschillende wijken. Dus in die zin is dat een hele belangrijke als we denken over de verscheidenheid van onze samenleving. Het is het zeker het investeren waard. Yes, oké, mooi. Mijn volgende vraag is, wat kan je zeggen over de koninkrijkse relaties de afgelopen 4 jaar, heden en voor de toekomst? Wat is je visie daarover? Nou ja, als je naar die relatie kijkt, dan merk je dat het af en toe best schuurt. Dus, en dat heeft ook te maken met een verleden. En dat verleden wordt niet altijd goed uitgesproken of die dialoog wordt er niet over aangaan. Dat is eigenlijk wat ik pijnlijk ben tegengekomen in dit dossier. En ik denk dat, en ook in Nederland, is als het gaat om dat gifzwarte verleden van Nederland, wordt dat eenmaal heel ingewikkeld over gedaan om dat te bespreken. En dat zie ik dus ook als een soort barrière in die dialoog tussen de landen en in het Caribisch gebied. Dat blijft nog steeds een rol spelen. Toen ik naar Nederland kwam, als ik even een anekdote mag vertellen. Voordat ik überhaupt wat Nederland was, had geleerd. Toen ik naar de middelbare school ging. Ik was net in Nederland, ik kende amper Nederlands. En laat ik het zo zeggen, alle Nederlandse kinderen voor mij, blond. En die bleven helemaal met een boog om me heen. Dus niemand wilde contact met me maken. Ik was het enige kind op het schoolplein waar niemand contact mee maakte. Na 2 dagen kwam een zwart meisje naar me toe en die maakte contact met mij. En dat was een Surinaams meisje en we zijn heel goed bevriend geraakt. Van haar heb ik geleerd en van haar familie heb ik heel veel geleerd. Wat koloniaal verleden was. Voordat ik het Nederlands als cultuur en wat het samenleving had geleerd, heb ik het koloniale verleden van Nederland al meegekregen. En ik heb me altijd verbaasd waarom er in de politiek zo omzichtig mee wordt omgegaan. En ik denk dat we dit echt goed moeten beleggen, ook in die relaties. Het is dus ook van de gekke als je denkt erover dat verleden en dat er een nationale herdenking is. Dat nationale herdenking incidenteel jaarlijks werd gefinancierd. Dat zette me ook aan het denken. Ik denk, ja, zo kan je dat niet doen. En ik ben blij dat ik dat met 1 motie voor elkaar heb gekregen. Dat NINSE, die de herdenking organiseert, nu structurele financiering heeft. Het werk is niet af. Dus in die relaties moeten we kijken, ook als het scheurt, moeten we bij elkaar komen. We hebben een gezamenlijke verleden in Koninkrijk. Het heeft Nederland ook heel veel gebracht. We kunnen niet zonder elkaar, zou ik willen zeggen.
En laten we ophouden heen en weer te verwijzen, zij en hun. Laten we kijken naar die gezamenlijkheid, wat ons verbindt. Oké. Ik krijg een vraag van een van onze volgers. En dat laat ik nu zien. Belangrijke vraag van Henry Isenia. Wat vindt mevrouw dat wij van de eilanden door de kabinet Rutte als tweederangsburgers worden beschouwd? Een recente voorbeeld, meneer Knops, die staat voor de camera en wil ons de les lezen hoe of wat we moeten gaan stemmen, zodat wij tweederangsburgers kunnen blijven. Shame on you. Nou, dat is natuurlijk niet, dat is gericht op het kabinet. Wat vindt u daarvan? Heeft u ook dat afdronk dat wij een beetje een soort van tweederangsburgers als tweederangsburgers worden gezien? En wat kunnen wij, want ik denk dat wij allemaal constateren min of meer dat de relatie op zijn minst inderdaad schuurt, dat het soms spannend is. Maar wat kan er concreet gebeuren? Wat kan er politiek gebeuren, zodat daarin kantering in kan komen? Want de constatering, dat hebben we inderdaad, dat het niet gaat zoals het zou moeten gaan, in principe. Ik denk dat, ik ken die uitspraak van Knops niet, maar als ik kijk naar wat Knops wel heeft gedaan, hij heeft een directe manier van opereren. Misschien is dat soms te direct en komt het ook wel bot over. We spreken hem ook daarop aan in de Kamer. Herhaaldelijk moet ik zeggen. Dus ik zou zeggen, het begint met elkaar ook gelijkwaardig te zien. Dus daar moeten echt stappen in gemaakt worden. En wat ik mis in die relaties, je moet het ook niet alleen, net wat je zegt, in cultuur en gelijkwaardigheid blijven zoeken. Maar laten we ook kijken, wat ik niet zie is, er is niet een parlement voor Koninkrijk der Nederlanden, om het zo te zeggen. Ja. Dus die vertegenwoordiging is er niet. Ik zit in de Tweede Kamer en ik woon hier. En in Nederland, ik moet het heel erg van bilaterale contacten hebben. Het zou veel beter zijn als je het mij vraagt, als we eens een keertje stap kunnen maken naar zoiets, een soort van een koninkrijkparlement. In welke vorm dat moet zijn, dat moet nog uitgezocht worden, maar de geesten zijn op dit moment niet rijp. En ik wil me daar zeker voor inzetten de komende periode. Oké. Ik ben bekend met de Interparlementair Koninkrijksoverleg, de IPCO. Dat is dan een bijeenkomst tussen de parlementariërs van de koninkrijkslanden, die bij elkaar komen om allerlei zaken te bespreken. Aanhakend op wat hij heeft gezegd, hoe is er enige toegevoegde waarde van de huidige platform, zeg maar, de IPCO? Voegt het waarde toe? Waar zitten de zwakheden? Want er is een constructie, in dit geval de IPCO, maar duidelijk worden we niet voldoende, de eilanden met name, want ik kom uit Curaçao, maar ik heb het nu over alle eilanden, worden niet voldoende gehoord. Of het is een beetje, je wordt vrijblijvend gehoord, maar uiteindelijk wordt er weinig tot niks gedaan met de input van de eilanden. Dus waar ligt de zwakheid, de politieke zwakheid, waardoor het nog niet effectief dat product geeft zoals het eigenlijk zou moeten brengen? Nou, ik denk dat ook de verwachtingen van zo'n IPCO heel erg groot zijn. De IPCO is niet een podium die als parlement kan functioneren. Dus dat is het niet. IPCO is een platform waarin statenleden, parlementariërs elkaar ontmoeten om elkaar goed te informeren en ook prioriteiten te stellen met elkaar wat er verbeterd moet worden. Dus dat is belangrijk om die uitwisseling met elkaar te hebben. Laat ik dat echt helder zeggen. Okay. Dus ik ga altijd met een huiswerkopdracht na IPCO. We informeren elkaar goed. Je krijgt er meer feeling bij wat er precies speelt. Maar het is geen... en daarin zijn natuurlijk ook alle fracties, zoals in de Staten zijn, of zoals in Nederland zijn, die vertegenwoordigen hun eigen fractie. Dus dan is het ook heel erg lastig om tot één besluit te komen vanuit zo'n IPCO. Dus als dat de verwachting is, dan dat is de IPCO niet. Dus IPCO is echt een belangrijke uitwisselingsmoment voor ons allemaal, in ons werk, om elkaar te ontmoeten. Maar vergeet niet dat het allemaal fracties zijn, individuele fractieleden, die standpunt van hun partij vertegenwoordigen. En niet het standpunt
van een land vertegenwoordigen. Daarom daarom zou ik zo graag een parlement willen van het Koninkrijk, waarin om de zoveel tijd parlementariërs bij elkaar komen, maar dan ook hun land vertegenwoordigen. Want als je kijkt naar die besluitvorming, het is nu in de ministerraad, nou, als je de aantal koppen al telt, dan is de Nederlandse kant natuurlijk in de meerderheid. Ja. Dus daar lopen we al tegenaan. Dus dat zouden we ook graag op een andere manier willen. Dus als het gaat om rijkswetten, hè, die ook het Koninkrijk aangaan, dan zou je die in zo'n zetting van een Koninkrijksparlement moeten bespreken en daar ook zou moeten besluiten. Ik vind dat idee van een koninkrijksparlement geweldig, want ik vind een parlement is eigenlijk waar de volk zich laat vertegenwoordigen en haar stem laat horen. Hoe realistisch is dat om dat te realiseren? Want ik vind het natuurlijk een geweldig idee, maar het wordt naar mijn gevoel in ieder geval als Caribisch-Nederlandse, het wordt hoog tijd dat deze dingen ook gaan gebeuren. Hoe realistisch is het? Wat is daarvoor nodig, zodat dat echt gaat gebeuren, zodat we daadwerkelijk een stem krijgen? Ik denk dat ieder idee wat realistisch is, dan ligt het aan ons om dat ook waar te maken. Ja. Het begint altijd met een idee. We zijn al begonnen om de relaties van ons te vergelijken. Er is een hele uitgebreide onderzoek gedaan naar hoe doet Denemarken bijvoorbeeld met hun relaties, overzeese relaties. Hoe doet Frankrijk het met hun overzeese relaties? Dus er ligt al heel veel onderzoek. En verschillende onderzoeken laten zien eigenlijk dat dit de meest goede vorm zou zijn als je naar een gelijkwaardige relatie toe wil. En ik denk dat het eigenlijk ook een tijd rijp is als we zien dat jongeren, als het gaat om discriminatie, racisme, niet pikken en opkomen voor hun rechten en voor hun gelijkwaardigheid, dan kunnen we niet meer maken om naar onze relaties te kijken en te zorgen voor een gelijkwaardigere relatie. Volgens mij zou dit een speerpunt moeten zijn. Oké. Zou dat als laatste hierop, want we hebben nog 5 minuutjes, dus dat wil ik goed benutten. Als laatste op dit onderwerp, wat ik overigens heel erg interessant vind. Is er bij GroenLinks een concrete politieke wil om hiermee verder aan de slag te gaan, om zeg maar duidelijke mijlpalen te hebben gedurende de komende 4 jaar? Ja, dat is er zeker. Want ik heb me afgelopen 4 jaar heb ik me heel erg ingezet in die relatie. En wij hebben er ook een aantal knelpunten, zoals ik net zei, zijn we tegengekomen. Het is, we kunnen er niet meer omheen dat er een aantal problemen in Caribisch Nederland zijn. We kunnen niet zeggen van nou, dat is hun probleem en laat hun dat maar uitzoeken. Dat kan niet. En ik denk dat er wordt wel, als het hulp nodig is, wordt hulp geboden. Maar het is pas aan het eind, wanneer het echt schrijnend en zeer urgent wordt. Dus in zo'n zetting van een parlement zou je veel eerder van tevoren met elkaar kunnen nadenken wat de toekomst is van Caribisch Nederland wat dat betreft. En dat is eigenlijk iets wat nog tot nu toe niet gebeurt. Ja, ik denk dat het belangrijk is dat ook landen zelf aangeven hoe zij de toekomst willen zien. Dus ik zou me hard willen maken om samen met landen te kijken als Kamerlid, welke kant kunnen we op en wat is de toegevoegde waarde en wordt dit echt erkend? Ik kan niet vanuit nu zit ik in Amsterdam, maar ik bedoel, uit Den Haag moet het niet een plan zijn, het een gezamenlijk plan zijn. En ik zou iedereen bijna blijven volgen om dit samen met mij voor elkaar te krijgen. Ik kan het niet alleen, dus daarbij heb ik hulp nodig. Het kan nooit een plan zijn, alleen maar van mijn partij. Ik wil eraan trekken, ik wil dat dit echt gebeurt, maar daar heb ik ook zeker anderen bij nodig en mensen vanuit de landen, parlementariërs, statenleden, besturen vanuit Caribisch Nederland. De toekomst ligt mij aan het hart. Oké.
Ik krijg hier de sein dat ik nog 5 minuten mag hebben. Mag ik van jou ook 5 minuten extra hebben? Zeker. Ik heb mooi. de tijd, Cynthia. Oké, mooi. Ik heb nog een prangende vraag. Nou, er zijn nog een aantal vragen ook van onze volgers, maar ik ga naar deze vraag toe en daarna moeten we inderdaad naar afsluiting. Waarschijnlijk ben je bekend met het Caribisch Orgaan voor Hervorming en Ontwikkeling, de COHO, waaraan de hulp voor de eilanden is, dus het ligt ten grondslag van de hulp die aan de eilanden werd gegeven en voor de komende 7 jaar gegeven gaat worden om te herstellen van deze crisis waarin we ons allemaal in bevinden. Wat is je algemene opinie hierover? Wat is je mening over de structuur van deze COHO, zoals het afgekort wordt genoemd? Vind je dat het op zijn plaats is? Als jij dat zou kunnen doen of ontwerpen, nou, natuurlijk kennen we de details er niet van, maar als jij dat zou kunnen ontwerpen in grote lijnen, hoe kijk je er tegenaan? Wat zou je zo houden? Wat zou je anders doen? Wat vind je ervan? Nou, dat er iets overkoepelends vanuit financiële invalshoek, hè, een orgaan die meekijkt wat de plannen zijn en waar het aan besteed wordt. Kijk, daar kan ik me iets bij voorstellen, want er moet goed verantwoord worden en er moet transparant verantwoord worden. Maar ik vind het ook wel belangrijk, dan kom ik weer op, daar heb ik me ook voor hard gemaakt. Er moet ook een vertegenwoordiging zijn vanuit de landen. En dat heb ik nu gemist in het ontwerp. En ik heb me hard gemaakt om dat voor elkaar te krijgen. Helaas hebben andere partijen dat niet gesteund. En is het ontwerp zoals Knops het had gemaakt door het parlement geaccordeerd. Dus ik zou het anders doen. Ik zou wel de plek en de transparantie en ook ogen vanuit de landen had ik eraan toegevoegd willen zien. Oké. En dit lijken kleine dingen misschien, maar het is ontzettend belangrijk als het gaat om die gelijkwaardige relatie. Ook hierin heb ik dat gemist. Want het wordt nu een soort dictaat van ervaren vanuit Nederland. Maar wij blijven vanuit hier kijken dat het niet zo is. Ik zou toch dat ontwerp willen veranderen, ja. Oké. Tot slot, ik ga proberen om naar de einde te gaan en zo goed mogelijk de 5 minuutjes te gebruiken. Er zijn een aantal mensen van verschillende achtergronden trouwens, maar gezien we het nu hebben over Caribisch Nederland, van Caribisch achtergrond die in de politiek zijn. In verschillende partijen zijn we vertegenwoordigd, min of meer. Maar daarbij komt de vraag bij mij op, hoe goed kunnen ze de eilanden of ook de mensen hier in de diaspora vertegenwoordigen? Want ik kan me voorstellen dat zo'n partij zo groot is, met zoveel belangrijke punten op de agenda. Hoeveel is de daadwerkelijke invloed, ja, dat is het juiste woord, invloed die wij zouden kunnen hebben om ons ook vanuit Nederland gehoord te kunnen hebben? Die is er wel. Die representatie is wel heel erg belangrijk. En dat die representatie van de Kamerlid dichtbij is ook belangrijk. Het is, ondanks al die kilometers in het gebied, het is voor een Kamerlid altijd wel mogelijk om er naartoe te gaan. Niet alleen tijdens IPCO. Ik heb er zelf ook voor gezorgd dat ik een week naar Bonaire ging en werkbezoek bracht. Want ik wilde de mensen zelf ontmoeten. Ik wilde zelf de verhalen horen. En ik ken andere Kamerleden ook die het op die manier daarna ook hebben gedaan. Dus in die zin, die afstand hoeft het probleem niet te zijn. Als je maar het onderwerp belangrijk vindt. En ik heb in mijn partij alle ruimte voor kunnen vinden om de problemen die ik heb gepakt, die ik heb gezien, om ook daar prioriteit aan te geven. En daar heb ik ook ondersteuning gekregen vanuit mijn partij. Dus het is wel mogelijk. Maar ja, je moet er wel iets voor doen. En ook, we moeten elkaar voeden. Dus op het moment dat ik bij zo'n IPCO of door eigen bezoek momenten mensen ontmoet, ja, dan wissel je uit, want dan kom je wel dichter bij elkaar en je krijgt meer informatie. Dit werk
is gebaat bij informatie. Dus daarom zeg ik hier nog een keer, voed ons met informatie via sociale media, via de e-mail. Het is ontzettend belangrijk. En denk niet na, maar dit is niet belangrijk. Soms kunnen alle kleine beetjes echt grote verandering veroorzaken. Oké, dus je zou ook wel zeggen dat het belangrijk is ook dat ook mensen van de Caribische achtergrond, met de Caribisch-Nederlandse achtergrond, ook actief in de politiek zich ermee gaan bemoeien. Ook. Ja, denk niet, ik doe 1 keer in 4 jaar, dan moet ik stemmen en voor de rest doen zij hun werk. Maar daarna kom je het tegen, want dan ga je over dingen klagen, over misschien dat er geen kinderopvang is, of dat je loon niet voldoende is, dat je uitkering onvoldoende is, dat je niet door het bureaucratische systeem heen komt. Dus gebruik niet alleen je stem eens in de 4 jaar, maar laat je stem ook via Kamerleden, via de representatie, via al die kanalen ook horen. Want ik ben in de politiek en ook andere politici zijn er om ons land en ons Caribisch gebied te verbeteren. Wees daarvan overtuigd en geef het allemaal door. Goed zo. Als laatste vraag wil ik jou dit vragen. Wat kunnen we doen, of wat zou jouw advies zijn, jouw aanpak zijn om mensen te bekrachtigen, zodat ze in hun kracht kunnen komen te staan, zowel politiek en als burger, zodat ze niet alleen maar zich afhankelijk opstellen, maar ook een daadwerkelijk actieve rol gaan innemen in het beïnvloeden van niet alleen maar politiek, maar hun eigen leven. Wat zou je daarmee, wat zou jouw advies zijn? Ik zou zeggen, bemoei je ermee. Bemoei je ermee. Zorg ervoor dat je stem gehoord wordt, want jouw stem is heel erg belangrijk. Anderen weten het niet beter dan jou. Nee. Ga daarvan uit en laat je horen. Bemoei je ermee, zou ik willen zeggen. Oké. Nou, Neven, ons tijd is op. Maar ik wil je ontzettend bedanken. Er zijn nog zoveel vragen en opmerkingen die we zouden willen behandelen. Maar de tijd daarvoor is beperkt op dit moment. Maar we hopen jou nog in het vervolg te kunnen verwelkomen. Zodat ook andere vragen en met meer diepgang ook gesteld kunnen worden. En zodat onze mensen ook wijzer kunnen worden van waarvoor jullie staan. En hoe deze dingen een invulling kunnen krijgen. Maar voor vandaag wil ik je enorm bedanken. Ik wens je een hele mooie zondag toe. En ook heel veel succes straks met de verkiezingen en jullie campagne. En we houden sowieso contact. Cynthia, het was ontzettend leuk om dit gesprek met je aan te gaan. En ik kom graag terug. En het zal niet zo lang zijn, beloof ik je. Mooi. Okay. Binnenkort kom ik wel weer terug. En ik hoop dan weer met jou het gesprek aan te gaan en vragen te beantwoorden. Want het is echt belangrijk. Willen wij al dat neoliberale beleid waar we de afgelopen 10 jaar onder hebben gewoond en een aantal mensen toch ook hebben geleden, dat kunnen we nu veranderen. Dus het gesprek is heel erg belangrijk. Ik kom graag terug en ik wens iedereen een hele fijne zondag. Ja, dankjewel. Nou, dankjewel. En mensen, dankjewel. Share dit, ook zodat mensen dit achteraf kunnen bekijken. We zijn enorm blij dat jullie ons hebben gejoind vanochtend. Jullie konden iets anders gaan doen. Maar heel fijn dat jullie er waren. Laten we inderdaad het advies van Neven opvolgen. Laten wij bewust ons bemoeien met de politiek. Niet alleen maar wanneer we moeten gaan stemmen. Maar ook tijdens de regeerperiode. Laat je stem horen aan je parlementariër. Aan de regering. Stuur je mail. Stuur je brieven. Zodat ze dan ook weten wat er leeft onder ons. En dat wij dan ook daarmee ook de voortouw nemen met ons eigen leven en onze toekomst en die van onze kinderen. Dank je, Shonanto. Undushi dia y corda. Tende bobos. Denk daarna. Laat de bobos in de nacht worden. Doei, doei. Dank je. Fijne dag. Na ordu. You're welcome.